Onduidelijkheid bij huisartsen over vaccinaties en er zijn snel maatregelen nodig om de vervuiling van de dijk bij Perkpolder tegen te gaan. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Een verkoper van stroopwafels aan de deur die om een glaasje water vraagt en ondertussen je portemonnee leegrooft. Een crimineel die zich voordoet als je zoon of dochter in acute geldnood. Of iemand die zegt van de thuiszorg te zijn, maar er vervolgens vandoor gaat met je sieraden. Tijdens deze coronacrisis ziet de politie Zeeland dat oplichters het steeds meer op ouderen gemunt hebben. En daarom zijn ze een campagne gestart. Zo werd de 91-jarige mevrouw De Korte uit Zierikzee in maart ineens gebeld door een onbekende vrouw. Ja, mevrouw, u krijgt straks iemand op bezoek. Rond 12 uur. Een meneer en die komt kijken of uw bed, wat we 10 jaar geleden geleverd hebben, of de tijd niet losgelaten heeft. Als dat zo is, dan krijgt u een ander bed van ons. Ik dacht, 10 jaar geleden heb ik geen nieuw bed gehad van iemand. Toen dacht ik, er klopt iets niet. En toen komt die meneer en ik heb de klep maar open gedaan in plaats van de deur. Hij zegt, ja, ik zou toch bij u komen voor een bed. Ja, ik zeg, meneer, u heeft geen bed geleverd. Ja, toen ging hij weg. Ook Ank Boom uit Terneuzen werd benaderd, maar dan via WhatsApp. Zij kreeg september vorig jaar ineens een vreemd berichtje van een van haar kinderen. Mam, kan je geld overmaken, want ik heb iets gekocht. En ja, mijn weerwoord van alweer. En nou, ik vertrouwde dat natuurlijk niet. En ja, ik ben een beetje gemeen geweest tegen hem of haar. En ja, ik heb ondertussen de politie gebeld, wat ik moest doen. En het lijntje een beetje warm gehouden. De oplichter vroeg of ze binnen 10 minuten 2600 euro over kon maken. Ze had meteen door dat het niet echt was en ze deed aangifte. Omdat het bij een poging tot oplichting is gebleven, wordt er nu geen onderzoek gedaan naar de zaak. Mevrouw De Korte besloot zelf op onderzoek uit te gaan. Heb ik mijn sjaal gepakt en mijn sleutel op. En toen ben ik achter hem aangegaan om te kijken naar zijn autonummer. Maar hij had geen auto, had een camper. Ik heb dat nummer even in me opgeslagen. En ik heb mijn kinderen gebeld. Toen zei ze, maar moet je aan de politie doorgeven. En de politie was maar wat blij dat mevrouw De Korte zo alert was om het kenteken te noteren. Halverwege het land zijn die mensen dezelfde dag nog aangehouden aan de hand van dat kenteken. De alerte Zeeuwse dames en de politie hebben nog wel wat tips om te voorkomen dat je wordt opgelicht. Klik nooit zomaar ergens op een link of iets. Een bank gaat niet ongewenst bellen. Die gaat geen pincode vragen, die vraagt geen pasnummer. Al dat soort dingen. Bel terug en dan nemen ze niet op en dan weet je gelijk dat het niet je eigen kind is. Wij ouderen zijn eigenlijk prooi, hè, voor deze persoon. Trapt er niet in. Gelukkig heeft mevrouw De Korte niet veel slapeloze nachten gehad van die vreemde man aan haar deur. Nee, ik heb maar 1 nacht aan die man gedacht. Ja, verder niet. Ruim 60 mensen uit de Molukse gemeenschap hielden een stil protest op de markt in Middelburg. Ze herdachten onder andere Chris Somoukil van de RMS, de Republiek der Zuid-Molukken, die in de jaren 60 door het Indonesische leger werd geëxecuteerd. Er waren Molukse strijdkreten. Maar daarna was het een uur symbolisch stil. Hoe voelt dat voor u als u dan zo die gemeenschap bij elkaar ziet en dat samen roept? Kippenvel, geweldig. En dat laat ook zien dat RMS nog steeds leeft en de fakkel ten alle tijden blijft branden. Onduidelijkheid bij Zeeuwse huisartsen. Ze worden momenteel veel gebeld door mensen met vragen over hun vaccinatie. En de telefoon gaat zo vaak dat bij sommige huisartsen het gewone werk in het gedrang komt. Een van de oorzaken is de onduidelijkheid rond het middel van AstraZeneca. En de artsen hebben niet op iedere vraag een antwoord. Het zijn eigenlijk wel de vragen van wanneer mag ik nu? En moet het via u of gaat het via de GGD? En met wat? En kan ik kiezen? En dat is wel een beetje het gros van de vragen. Hoe zou je deze situatie nou willen samenvatten eigenlijk? Als je de hele situatie met die stop, nog een keer een stop, dan gaan we niet meer vaccineren onder de 60 met AstraZeneca. Hoe zou je het nou samenvatten, dit? Georganiseerde chaos? Ja? Of ongeorganiseerde chaos? Ja? Ja, het is gewoon onduidelijk. En die duidelijkheid kunnen wij ook niet geven. En die zal echt moeten komen van de RIVM en van de overheid, denk ik.
Het vaccineren met AstraZeneca heeft volgens de huisartsen nu bijna 2 maanden stilgelegen. En in die tijd hadden ze, naar eigen zeggen, iedere ziel van tussen de 60 en 65 jaar kunnen inenten. De huisartsen vrezen nu dat ze straks dubbel zoveel werk moeten verzetten om de achterstand in te halen. En bij een brand in een woning in Capelle is de bewoner om het leven gekomen. De brand brak maandagavond rond 10 uur uit in een zorgwoning aan het Verrekenplein. De brandweer kon de bewoner nog uit de woning halen en aan ambulancepersoneel overgeven, maar de man overleed ter plekke. Buren van 2 naastgelegen zorgwoningen moesten de nacht in een verzorgingshuis doorbrengen vanwege de hoeveelheid rook en koolmonoxide. De beste badplaats van de hele Noordzeekust, dat wil Katzand worden. Een ambitieus doel dat over 4 jaar al bereikt moet zijn. Een aantal ondernemers in het dorp denkt dat het ze lukt als ze maar genoeg samenwerken. Aan ambities geen gebrek in Katzand, want ze willen de beste badplaats van de Noordzeekust worden. Maar er moeten nog wel wat dingen veranderen. Het dorp heeft al 30 jaar stilgestaan en de afgelopen 5 jaar hebben we wel heel hard de inhaalslag gemaakt. Maar we zijn er nog niet, daar ben ik van overtuigd. Dus wij zijn nu bezig om met elkaar ideeën uit te wisselen, te vertellen waar we goed in zijn. Zodat we ook daadwerkelijk echt kunnen gaan samenwerken op de onderdelen waarvan we zeggen van joh, dat kunnen we beter een ander laten doen. En dit kan ik zelf perfect, dus dat ga ik zelf mezelf nog verder in verbeteren. En op die manier kunnen we de gast ook veel beter helpen en informeren over hoe die zijn vakantie gaat besteden. Katzand wil vooral inzetten op well-being, een ruim begrip. Een voorbeeld is Mojo Beach, een strandpaviljoen dat mensen wat extra's aanbiedt door een samenwerking met Katzand Sports. Het is eigenlijk gewoon een uitbreiding van ons assortiment. Kitesurfen hadden wij nog niet, gaven wij nog niet actief les in. Ik vind zelf met lokale ondernemers werken eigenlijk heel belangrijk. Dan hou je eigenlijk een beetje het Zeeuwse aspect. Of de Zeeuwse ondernemers, die hou je bij elkaar. Maak je gebruik van elkaars diensten. De toerist die komt hier om een leuke ervaring te krijgen. Of ze nou bij Dirk terechtkomen of bij mij bij Katzand Sports. Uiteindelijk, de mensen willen met een leuke ervaring naar huis gaan. Dat ze verder vertellen hoe leuk Katzand is, wat voor beleving je hier kan krijgen. Samenwerking en well-being zijn dingen waar ze in Katzand op in gaan zetten. Zodat je bijvoorbeeld bij een strandpaviljoen kan blowkarten zoals dit of kitesurfen. Maar er zijn ook wat rustigere voorbeelden denkbaar van samenwerkingen. Een goed voorbeeld is hier Hotel de Blanke Top in Katzand. Zij hebben de afgelopen jaren flink uitgebreid en het hele hotel een makeover gegeven. Sindsdien is samenwerken, zoals hier in de wellness, een belangrijk onderdeel. We stellen onze wellness ook open voor gasten van buitenaf. Dus je hoeft niet per se in het hotel te slapen om toch gebruik te kunnen maken van de wellness. Je kan gewoon een dagpas kopen. Volgens de lokale ondernemers werpen de samenwerkingen al hun vruchten af. Wat ik van veel mensen al hoor, vroeger was Knokke de place to be. Dat is nog steeds een heel tof dorp natuurlijk. Maar ik denk dat Katzand aardig aan het meedoen is. Maar dat wij meer ons focussen op de rust en de natuur. Dat vinden wij in Katzand wel heel erg belangrijk. Het doel van beste kustbadplaats van Nederland hoopt Katzand in 2025 bereikt te hebben. Over een jaar moet er een definitief plan op tafel liggen voor de Deltaweg. Een van de drukste wegen van Zeeland. Er staan vaak files en er gebeuren veel ongelukken. Op dit moment wordt onderzoek gedaan naar de beste manier om de weg te verbeteren. Verbreden van het aantal rijstroken van de Deltaweg, zeker als het gaat om het gedeelte tussen Goes en de Zeelandbrug, zou een einde maken aan toeristenfiles in de zomer. En het zou ook een einde maken aan gevaarlijke inhaalmanoeuvres en de ongelukken op de Deltaweg, zegt de dorpsraad van Wolfertsdijk, dat in de buurt van de Deltaweg ligt. Dit is een onveilige weg. Dat is gebleken de laatste jaren aan het aantal ongelukken wat er gebeurt. En het aantal voertuigen wat hier langskomt is ook eigenlijk abnormaal voor een tweebaansweg. Het zou toch mooi zijn dat we hier een stuk vierbaansweg hebben. Tot aan afslag naar Beverland. Maar meer asfalt is voor de Partij van de Arbeid in het provinciebestuur een no-go. Wij persoonlijk denken dat we nu niet mee moeten gaan met een soort asfaltgekte. Want anders dan krijgen we dat we niet alleen het over de Deltaweg gaan hebben. Dan gaan we het over de Philipsdam hebben, dan gaan we het over de Oesterdam hebben. Dan gaan we het over een heleboel wegen in Zeeland hebben waar al die problemen ontstaan. En het zou een stuk makkelijker zijn als we de menselijk gedrag, als we dat kunnen veranderen. In plaats van continu te kijken naar meer asfalt neer te leggen. De PvdA vindt dat de automobilisten op de Deltaweg hun gedrag moeten aanpassen. Maar dat heeft volgens de dorpsraad weinig zin. Ik ben 20 jaar bij Veilig Verkeer Nederland bezig geweest. En we hebben niet anders gedaan dan op gedrag proberen te sturen. Maar het gaat gewoon niet. Kijk, voor
60% van de mensen die houden zich gewoon aan regels. En die proberen ook rekening te houden met een ander. Maar de rest is daar gewoon niet mee bezig. En is het ikke. En ik moet opschieten. Wegwezen. Het gaat hier om scherpte. Er staat hier achter ons een bord en er staat op van gevaarlijke weg, pas op. Nou, als mensen zich daar echt aan houden, dan zijn al die miljoenen euro's niet nodig. En dan hoeft het dus geen groot project te worden. Maar dan is het een deltaweg waar mensen zich keurig en netjes aan de regels houden. En waar het ook keurig en netjes gaat en waar dus geen ongelukken plaatsvinden. De jarenlange discussie over de Deltaweg is voor de provincie aanleiding om de route eens grondig tegen het licht te laten houden. En te kijken of verbreding een oplossing zou kunnen zijn. Het zou een van de oplossingen kunnen zijn, maar ik wil daar vooral niet op vooruitlopen. Omdat ik nu eerst een goede analyse wil over de verkeersproblemen. Maar kijk ook eens goed naar het landschap. Kijk heel goed naar, is het klimaat bestendig ook, hè? Alles wat je doet met je wegen. Maar om nu op voorhand te zeggen, het moet 2 keer 2, dat vind ik te voorbarig. Het blijft verboden om in de wateren van de Europese Unie te vissen met de elektrische pulskorttechniek. Dat heeft het Europese Hof van Justitie besloten. Het is de genadeslag voor het pulsvissen, het vissen met stroomstootjes. Nederland was in beroep gegaan tegen het verbod, maar verliest dus. Het is slecht voor het onderwaterleven, zo oordeelt de hoogste Europese rechter. Terwijl Nederland blijft volhouden dat pulsvissen op meerdere fronten milieuvriendelijker is. In Zeeland waren 17 vissers overgestapt op het pulsvissen en daar is veel geld in geïnvesteerd. 16 zijn er al noodgedwongen mee gestopt. De laatste stopt per 1 juli. Hulst moet onmiddellijk maatregelen nemen om de verontreiniging in de dijk van Perkpolder niet verder te laten verspreiden. Dat eist de advocaat namens omwonenden van de dijk. Een damwand of het helemaal afgraven van de dijk is noodzakelijk, volgens een onlangs verschenen rapport. Hier in de zeedijk bij Perkpolder is verontreinigde grond gebruikt. Verschillende rapporten geven aan dat de vervuiling zich verspreidt. Vervelende stoffen zoals chroom, benzeen, arsen en vanadium sijpelen door de dijk heen naar bijvoorbeeld deze sloot. Landbouwers en omwonenden maken zich zorgen over de mogelijke effecten van de vervuiling. Beheerder van de dijk, Rijkswaterstaat, heeft tot nu toe de situatie laten monitoren. De advocaat van de landbouwers liet via de rechter een onafhankelijk onderzoek uitvoeren om erachter te komen of dat voldoende is. Dat is niet zo. Dat heeft de Raad van State al eerder bepaald. Dat alleen monitoren is onvoldoende. Je moet echt maatregelen nemen om de verontreiniging tegen te gaan. De onderzoeker concludeerde dat er in de grond zogenaamd vliegas is achtergebleven. Een stof die bij kolenverbranding vrijkomt en in de schoorsteen wordt opgevangen. Dat hoort niet in schone grond. Dat vliegas, dat is dus iets kunstmatigs. Vandaar dat het bodemvreemd wordt genoemd. Het bestaat namelijk uit glazen bolletjes van een groot deel. En in en aan die glazen bolletjes, daar zitten verontreinigende stoffen. Dat betekent dat die via het grondwater kunnen deze stoffen zich gaan verspreiden. Inmiddels is ook duidelijk dat niet overal onder de grond zich een waterremmende laag klei bevindt, zoals eerder werd gedacht. Hier onder mij is zelfs helemaal geen klei. Volgens Theo Edelman brengt dat een risico met zich mee. Dan kan dat water veel sneller weg en dan kan de verontreiniging zich er dus ook sneller verspreiden. Omdat de dijk in de gemeente Hulst ligt, wil advocaat Hurgner dat die Rijkswaterstaat opdraagt maatregelen te treffen. Handhaving houdt in dat er echt daadwerkelijk maatregelen worden genomen. Dan moet je ofwel denken aan damwanden plaatsen, op zijn minst. Maar nog waarschijnlijker is dat de hele dijk uiteindelijk weg moet. Weghalen wordt een dure klus. In de provincie Utrecht bij Bunschoten wordt op het ogenblik een dijk afgegraven waar vergelijkbare grond in zit. Geschatte kosten 34 miljoen euro. Hurgner begrijpt dat dit een draconische maatregel zou zijn, maar zet gezondheid op de eerste plaats. De mensen daar, de boeren, maar ook omwonenden hebben gewoon het recht op een schone leefomgeving. Rijkswaterstaat heeft doelbewust vanuit bezuinigingsoverwegingen gekozen voor deze minderwaardige grond. Dan blijkt die minderwaardige grond nog eens slechter te zijn dan wat men al dacht. Ja, dan moet men maar op de blaren zitten. Met het handhavingsverzoek van advocaat Hurgner is dit dossier in een nieuwe fase terechtgekomen. Een krankzinnig bedrag uitgeven om deze grond weg te halen is voor Rijkswaterstaat natuurlijk een nachtmerriescenario. Maar de grond laten liggen en niet weten wat er nog allemaal uit kan sijpelen, zal de omwonenden daar slapeloze nachten bezorgen.
En inmiddels bemoeit ook het Openbaar Ministerie zich met de zaak. Het OM heeft namelijk een strafrechtelijk onderzoek ingesteld tegen het afvalbedrijf dat de grond heeft gereinigd. En daarmee zijn we weer rond voor deze week. Nog een fijne avond en tot morgen.